Nou, dan komen we hier de huiskamer binnen, uitgebreide grote keuken. Ja, dan komen we hier eigenlijk in het eetgedeelte. Je ziet hier ook een grote eettafel staan. Bennema Staten in Huddegariep had er 8 nagelnije huiskamers bij. De bewoners van het Wenszorgcentrum kunnen maar de moeitje voor een meal of gezelligheid. De 8 huiskamers waren echt hard nodig in verband met dat we zien dat onze bewoners in toenemende mate zware complexe zorg en hulp nodig hebben. En daardoor ook een omgeving waar je elkaar ontmoet en elkaar treft en meer verbinding is. Naast de wenkamers binnen er ook 8 nieuwe appartementen bouwd. Vrouw van der Werf is een van de nieuwe bewoners. Ze mag haar draai nog wat vinden, maar hoe haar uitzicht is zij bot te spreken. Ja, ik vind het wel mooi, de keieren hier in het land. Dus je even naar, of Kelts is wat het maar is. Dat vind ik wel een stukje natuur. Dat is wel mooi. Ik wil naar de zaal. Tjen koffietiert vindt vrouw van der Werf het tiert voor wat gezelschap. Zocht alleen nog maar de gong uit te stekken en dan zit ze al in een van de huiskamers. Treft alle soorten, hè? Die had een praatje en die had een praatje. En die had net een best zin en die had alweer een best zin. Nou, ja, laat ik maar met mij. Joert krijgt de bewoners staart bij de koffie. Want hoewel de nijbouwers op maai in gebroek is, wordt die manje pas officieel iepenen. De balkons moeten nog relings krijgen en de tuin nog ter bloei komen. Maar Bennema Staten is verder heel klaar voor de feestelijke iepening. Dat doen we met de bewoners en de medewerkers, vrijwilligers en ook de buurt. Die is daarbij uitgenodigd. En deze hele week staan bol van de activiteiten voor bewoners en voor collega's en vrijwilligers.